hij dan. Prins Nick. Maarschotse! Maarschotse! Maarschotzinnekes! En ik denk dat Vast Roel ook nog wel even wat wil zeggen. Tuurlijk even, dankjewel. Ik begin natuurlijk ook met Maarschotse! Maarschotse! Maarschotzinnekes! Dankjewel voor de snelle opkomst. En ik heb tijd om de handschoenen aan te trekken, want die moeten normaal aan hebben. Maar dat zal ik nog wel van Isa horen straks. Maar inderdaad, beste Joodse Joodsinnen, wij zijn heel erg blij dat wij hier op onze jeugdzitting mogen zien met Prins Nick, zijn aatjes, Lars en René en natuurlijk de vrouwlie. Die horen er altijd bij. En dan moet ik één ding even zeggen. Er zijn heel veel mensen van de wijk al naar mij toegekomen die mij goed kennen. En die zeggen, en, het een druk weekend, aankomend weekend. Ik zeg, ja, we hebben een druk weekend, volle bak. Oh, we moeten heen. Ik zeg, ja, zaterdag mogen we naar de jeugdzitting en zondag mogen we ook naar de jeugdzitting. 2 dagen jeugdzitting, dat geeft het toch niet veel? Ik zeg, ja, wij in wel hebben nog 2 dagen jeugdzitting. En moeten eens kijken wat een talent hier op deze jeugdzitting staat. De dorpen rondom ons heen, die hebben graag een jeugdzitting. Maar misschien een enkeling had een jeugdzitting. 1 dag, 1 avond, dat ze nog de zaal vol kregen. Grote zittingen hebben ze sowieso al bijna nergens meer. En wij hier in Wel hebben gewoon 2 dagen jeugdzitting en ook 2 dagen grote zitting. En dan kom ik eigenlijk op het punt waar ik wil komen. Jong geleerd is oud gedaan. Dat zeg ik altijd. Wat? En dan heb ik hier het levendige voorbeeld voor mij. Want hier onze Prins Nick en zijn adje Lars, die hebben gewoon ook vroeger bij de allerkleinste, bij de Joodse familie, al opgetreden. Ja, waar gaat dat heen? Dat dacht ik in. Nee, hoeft niet bang te zijn. Maar die hebben daar al opgetreden. En de eerste groep die hier optreden, dat was de Joodse familie. Dus die bleven gewoon, die bestaan nog. Het groeit gewoon door, jongens. Kijk. Ooit komen jullie, al die kleinste, ook bij de grote zo te staan of op de grote zitting. Het is prachtig om te zien en wat een talent wij hierin wel hebben. Niet normaal, ik zie er gewoon stil van. Wij gaan in ieder geval vanavond nog, ja, bijna stil van. Wij gaan in ieder geval vanavond nog heel erg genieten van een prachtige jeugdzitting. En ik wil alle artiesten zeggen, jullie ziet fantastisch, jullie ziet keigoed bezig. En gaat zo door. We komen elkaar vast en zeker deze carnaval nog tegen. Beste mensen, geniet nog van deze avond. Dankjewel. Dankjewel. Nou moedigen jullie weer naar onder en geniet van deze avond.